Hey, Karel, zullen we een partietje gaan? Hè? Ik tegen hier, maar hier mag je alleen naar de piano, bro. Ça va? Right? Het leven is legaal, dat is Kasper of zo koud en ik geloof na man zo zwart en wit. Dat we ze gries waren ze doof verloren en in onze dichotomie van maatschappij draait om veldslagen, boeren op het veld slaan. Ik was er niet voor de rockeren van positie, pions staan als een lager, want een goed paard maakt erom niet als een goed schaker. Van 6 te lagen kreeg je amper kansen, maar verrast je tegenstander. De rapporten schatsen en te dansen, de sleutel tot succes het heb gekropt in de patroon. En met mijn loper kreeg ik ieder slot als om me open. 32 wissels worden dat het offer kan verlopen. En oneindig veel zetten voordat het spel is afgelopen. Dus de limitage zorgt voor onmetelijke potage. Met elke stap dat je zet ondergeven gaan consequenties van het spel. Moet kiezen en die keuze en de aanpak van verloop bepaalt overwinning of schaakmat. We zitten allemaal vast in het pion, beperkt in het bewegen al vanaf dat is begonnen. Want levensstijl is tot voor je zijn te promoveren en een spel te avanceren, uit de angst het overwon. We zitten allemaal vast in het pion, beperkt in het bewegen al vanaf dat is begonnen. Want levensstijl is tot voor je zijn te promoveren en een spel te avanceren, uit de angst het overwon. Leven is legaal, dat is Kasper of zo koud en ik geloof in hem. Er zijn maar enkele strategieën dat we er nodig hebben voor verder in het spel te geraken. Dat we voor ogen en nou alle steun klaar gezet en het patroon herkennen waarin dat we ons bevinden. Hoe zit de vork gemetseld dan de stelen we meerdere personages willen verbinden. Hoe ver moeten we lopen voor onszelf te promoveren. Er zijn 64 van wat woorden dat je moet studeren, uit geheel we penetreren. Anders loop je verloren en een spel vol niet te winnen. Al zit je in een ivoren toren, toen kun je juist hem op bewegen volgens de gegeven wegen. En is er niet genoeg ruimte voor zelf te improviseren, loop je vast op een remisse. Kun je nergens niet geraken, want gelijk wat dat je ook doet, blijf je letterlijk schaak. Is er geen zicht op uit weg en die keuze en de aanpak van verloop bepaalt overwinning of schaak. We zitten allemaal vast in het pion, beperkt in het bewegen al vanaf dat is begonnen. Want levensstijl is tot voor je zijn te promoveren en een spel te avanceren, uit de angst het overwon. We zitten allemaal vast in het pion, beperkt in het bewegen al vanaf dat is begonnen. Want levensstijl is tot voor je zijn te promoveren en een spel te avanceren, uit de angst het overwon. Know the legend combat, never be misled. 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 We zitten allemaal vast in het pion, beperkt in het bewegen al vanaf dat is begonnen. Want levensstijl is tot voor je zijn te promoveren en een spel te avanceren, uit de angst het overwon.